Nou, vroeger toen heb ik echt zo wat naaid, kersen beduurd. En toen opeens ben ik met fietsen begonnen. En nu, dit hier, zo'n 1060 kilometer fiets. Zo'n 1060 kilometer? Ja, staat op een beker. Dat van nou maart tot oktober, eind oktober. Dat is net allemaal nog. Nee, nee. En hoeveel zie je nou zo'n beker? Nou, wie de meeste kilometers fiets heeft per jaar, het seizoen, die krijgt dan een beker. En je hebt er wat boekjes lezen? Kun je daar wat over vertellen? Nou, we moeten altijd de route opschrijven of ik len een fiets. En met de club, dan doe die de stempels erin. Flinke bosje, oude geer. Daar slaan hele huizen, indik, verzijn, hummus, jurtriep, snis. En weer terug, snis, jurtriep, hummus, verzijn, indik, hele huizen, algemene waai, oude geer, flinke bosje. Hoe lang woon je hier al? Daar gaan we hier, voor 65, zo lang zit ik hier nog. Dus jouw heel leven op deze workerij? Ja. Maar mijn broer en mij en zo. En hij, jongen, en mij nog 2 broers en zuster van me. En toen mijn overleden is, zit ik hier nog met mijn broer. En dus en jouw broer bent het direct al zijn hele leven? Ja. Ja. Wel apart. Ja. Ja. Bevalt dat Mitsie? Ja, wel. En hier heb ik een tocht van 24 juli, 125, vrije tocht. Richting Zonne, Lemmer, Ossesiel, Schinwijk, Heerenveen, Oude Hotske, Sint-Nicolaasgaard, Schetsenbergen enzovoort. Het seniorjongens die hebben een persoonsgebonden budget. En dat betekent dat zij ze hebben een licht verstandelijke beperking. En dat deze jongens net in het reguliere arbeidstraject terechtkomen. En deze mensen willen wij een beschermde werkomgeving bieden, zodat ze het gevoel krijgen dat ze wel binnen een echt bedrijf mooi werken. Hoe is het om in dit bedrijf te werken? Fantastisch. Ja? Ja. Het is echt fantastisch werk wat ik hier beleef. Je doet hier meer hoeveel werk we doen. We toeren heel vaak, paintball. Het is echt fantastisch werk en dat zal ik nooit vergeten. Het is heel mooi werk om te doen en ik wil zelf vol hier lang teruggaan. En hoe is dat dan mooi dat ze jongens dan ontwerkt te wezen? Het is heel leuk, maar het vergt echt een prutte tijd en energie, maar het levert een hele prut op. Ja? Dat is, ja, het is echt geweldig om met die jongens te werken. Oké. En dan mag de ploeg in de gaten houden of is dan... Ja, we vinden soms wel even van hot naar her om te zien waar ze binnen of waar ze mee bezig zijn. Ja, ik haal hier wel eens vrij kattenkwaad uit met de baas zelf ook nog. Dus dat wordt nog wel lachen. Ook met de bus en echt alles wat hier staat, er gaat hier altijd nog eens wat stuk aan. Dus dat is altijd, het scheelt weer bij om niet te betalen. Maar dus je repareren hier de dingen en je brekt het ook weer af? ja, wij breken het ook weer af. Ja, als er raamstukjes die zetten wij ook zelf weer in. Dus, en kun je wat de rest van de jongens opzetten? Jawel. Heel, echt heel grappig. Soms ben ik wel grappig en soms ben ik wel lollig. Zet ik wel eens wat oude hoeren, maar dat jet er al je wel bij nou. Ja. Het werk is belangrijker en een beetje oude hoeren, dan beleef je meer. Mijn heren, zijn jullie klaar? Ja!